Ja, Jos, ik heb wel wat. Ja, meer heb ik niet gehad. Jan? Nou, daar ga je. Die mini-hoek. Die zit al half uur te kijken volgens mij. Nou, dat ben ik niet nodig. Laten we nog even huilen, iedereen een casino. Nee, helemaal niet. Ja, nou, laten we huilen. Iedereen mag zien hoe knap je was. Ja, loop jij toch? Ja, Damien. Ja, je bent geen spat veranderd. Zo ben ik nog steeds hoor. Je bent geen spat veranderd. Nee hè? Ben je vermoeid? Wat hij van jou doet? Jij weet het wel. Ja. Damien. Hé, Miri, deze jurk had jij toch al? Lijnen? Heel lekker, hè? Ja. Echt heel leuk. Nou, uitblazen. Maar ik heb altijd een grote kop hier. Hey, weet je wat ik leuk vind? Ja. Jacco? Eindelijk wel. Ja. Eindelijk wel. We zijn in de bos. Maar die zijn wel mooi geworden, hè? Ja. Ja, maar het is altijd moeilijk. Ja, je moet op de juiste moment schieten. Ja. Voordat het overspringt. Ja. En heb ik nog een verrassing voor je? Nee, zo niet op. Ik mag gaan snijden. Oh, Even blazen. Ja. zal ik even het mes pakken wat je mij geeft voor de... Ja, voor de... Safra. Blazen. Perfect, hè? Blazen in één Ja, keer. uitblazen. Kom op. Kom op, Jan. Kom op. Woe!